We zeiden al, misschien komt er ook 3 of 4. Het spijt me echt, ik ga er echt iets aan doen, maar ja. Er komen We moeten delen. echt, ja. Nou, oh ja, we gaan beginnen met de ijsbergslijm. Oh ja, en abonneer ook op ons kanaal en like ook. Want we hebben samen een YouTube kanaal. Dat mijn naam is. Zeg welke naam we moeten verzinnen. Oh ja, zeg in de reacties welke naam we moeten verzinnen, dan veranderen we het. Omdat we hadden niet echt gewoon van... Het was niet echt zo onze plan om een YouTube kanaal te maken, maar gewoon... Zeg een naam voor ons tweeën, Een voor leuke ons naam. YouTube kanaal. En dan gaan we kiezen, dan gaan we loten. En dan gaan we kijken wie heeft gewonnen. Ja, ik zit even snel de video te zoeken zoals ik al heb gezegd. Ja man, hij legt een beetje goed uit. Ik ga ze helemaal... Oké, we beginnen met de lijm. Wow, ja, deze is voor mij. Oké, we beginnen nu. Gaan we dus deze lijm gebruiken. Serieus, Ado? Ja, ik moest zo. Oké, nou ik begin alvast. Nu, omdat zij ging net niet op mij wachten, nu ga ik niet op haar wachten. Ja! Oh, sorry. Oh, het ging een beetje lekker. Oh mijn god, dit is zoveel. Yo, dat wordt echt eng. Eng, het is satisfying. Mensen, kijk hoe diep dit al is, hè. En zwaar, voel zwaar. Oh mijn god. Dit is echt zwaar. Mensen, dit is zo zwaar. Maar heel leuk, mensen. Ik weet niet, maar Sorry, het is ik ben- leuk om lijm erin te zetten. Ja, het is zo satisfying. Doei. Hallo. Doei. Kijk hoe diep. Wow. Mensen, kijk hoe diep het al is. En besef hoeveel scheerschuim we erin moeten gaan zetten.